Universiteit van Nederland legt uit. Waarom zijn Nederlanders zo lang? 200 jaar geleden waren Nederlanders nog een van de kleinste volken van Europa. Tegenwoordig zijn we de langste. Dat komt onder andere omdat een steeds groter gedeelte van de bevolking steeds beter en meer eten kreeg. In de laatste 200 jaar zijn er veel ontwikkelingen geweest die de Nederlanders deden groeien. Er kwam meer voedsel beschikbaar voor de gehele bevolking en het voedsel was van betere kwaliteit. De gezondheidszorg werd ook steeds beter, waardoor we veel ziekten hebben weten in te dammen. En minder ziektes betekent meer energie voor de groei. Ook werden de gezinnen steeds kleiner, waardoor ouders meer konden investeren per kind. Denk aan geld, tijd, energie, wat die kinderen langer maakte. Ook is de ongelijkheid in Nederland sterk afgenomen, wat betekent dat een steeds groter gedeelte van de bevolking in goede omstandigheden kwamen te zitten. Als we de Verenigde Staten vergelijken met Nederland, dan zien we eigenlijk heel mooi dat in de Verenigde Staten die groei een beetje is afgenomen. En in de Verenigde Staten is de ongelijkheid vrij groot en is ook niet zo gedaald als dat in Nederland het geval was. En wat heeft dat te maken met de lengte? Dat kan ik je laten zien. Als je in een hele slechte omgeving geboren wordt met weinig eten en weinig geld, dan heeft een klein stukje verbetering in de omgeving al een heel sterk effect op je groei. Maar als je al in hele goede omstandigheden zit, dan maken extra goede omstandigheden niet heel erg veel uit voor je lengte. Stel, we hebben deze ongelijke samenleving. Met veel arme mensen die wat kleiner zijn en een paar rijke mensen die wat langer zijn. Stel nou dat dit een gelijkere samenleving wordt, dan zullen veel van die armeren een stuk rijker worden en zullen ze veel langer worden. De rijkeren zullen relatief ietsje minder rijk worden, maar dit gaat nauwelijks ten koste van hun lengte. Per saldo betekent dat dat de gemiddelde lengte van de Nederlanders omhoog zal gaan. Een andere reden voor de lange lichamen in Nederland is dat we veel eiwitten binnenkrijgen. Het drinken van melk werd vroeger flink gestimuleerd. Melk, de witte motor. Melk moet. Melk doet je goed. Ach, moet het. 3 glazen melk per dag, we doen het. En in vergelijking met andere landen eten Nederlanders heel erg veel kaas. En dat bevordert de groei. En het feit dat nu zoveel mensen vegan worden, heeft dat dan nog invloed op onze groei? Nou, er wordt wel gedacht dat de reden dat Nederlanders niet meer zo hard doorgroeien komt omdat we minder eiwitten binnenkrijgen via zuivelproducten. Hebben die Nederlanders niet gewoon andere genen dan andere mensen? De genen tussen bevolkingsgroepen spelen eigenlijk een hele kleine rol. Maar ze doen het toch wel een beetje toe. Laten we bij de melkconsumptie blijven. Vroeger kon niemand melk verdragen als volwassene. Maar ergens in onze evolutionaire historie, op verschillende tijdstippen, op verschillende plaatsen, konden sommige bevolkingsgroepen op latere leeftijd wel melk verdragen. Maar niet alle bevolkingsgroepen hebben deze eigenschap. En we zien eigenlijk nu nog steeds dat bevolkingsgroepen waarbij weinig volwassenen melk kunnen verdragen, dat die ook nog ietsje kleiner zijn. Een leuk voorbeeld is de Maasai in Kenia, die flink veel melk drinken en een stuk langer zijn dan naburige bevolkingsgroepen. Maar ook dichter bij huis zien we de invloed van genen. Noord-Europeanen zijn langer dan Zuid-Europeanen en dat komt deels door genetische verschillen. En die verschillen komen niet alleen door dat melkconsumptiegen, maar door de vele andere genen die ook betrokken zijn bij lengte. Zijn alle Nederlanders dan heel lang? Nou, Groningers en Friezen zijn wat langer dan mensen die in Noord-Brabant en Limburg wonen. 100 jaar geleden was het ook al zo dat de Noorderlingen langer waren dan de Zuiderlingen. Dit heeft mogelijk te maken met, en je zou het misschien niet verwachten, de christelijke stroming. In het noorden wonen er vooral protestanten en in het zuiden met name Rooms-Katholieken. En de Rooms-Katholieke kerk bemoeide zich nogal met het kindertal. En er werden dus meerdere kinderen geboren bij Rooms-Katholieke gezinnen. En grotere gezinnen betekenen minder voeding per kind en dus kleinere kinderen. Ondanks dat het kindertal boven en onder de rivieren tegenwoordig nauwelijks meer verschilt, zien we misschien toch nog deze historische invloed een beetje terug. Oké, maar ik kom uit Noord-Nederland en ik ben best wel klein. Hoe kan dat dan? Nou, het is belangrijk om je te realiseren dat we het zo net over gemiddelde hadden en nu hebben we het eigenlijk over individuele lengtes. En natuurlijk heb je altijd kleinere mensen en langere mensen. Ik ga ervan uit dat jij vroeger genoeg voeding had, genoeg kaas, eieren, melk. En dat je weinig ziek was, net als heel veel andere Nederlanders. En in zo'n geval, wanneer de omstandigheden eigenlijk heel erg gelijk zijn voor velen, dan is het zo dat wat iemand lang maakt en dat wat iemand klein maakt, eigenlijk verklaard wordt door de genen. Dus jij bent waarschijnlijk klein door de genen van je ouders. Bestaat de midlife crisis echt of praten we onszelf maar wat aan? Ik ben Marjan, levensloopspsycholoog en ik leg het allemaal uit volgende week.